In 2018 zijn Zpress Media Groep en ikzelf de Vriendenclub en het magazine Rotterdam Insight gestart. We wilden een magazine maken voor en door de Rotterdamse havenondernemers. De groei zat erin, met het aantal adverteerders, het team, maar zeker ook de kwaliteit van het blad. We hebben besloten om het magazine iets uit te stellen en daarom gaan we nu met een cameraploeg van de filmmakelaar op pad en gaan we bij een aantal adverteerders en vrienden van Rotterdam Insight langs om te kijken hoe het nu met ze gaat. Op deze manier hopen we jullie toch wat insight information te geven die jullie van ons gewend zijn. Ik loop hier op het terrein van Simon BV en achter mij staat het prachtige nieuwbouwpand waar ze sinds een paar maanden ingetrokken zijn. Simon BV is een maritiem aannemersbedrijf en we gaan zo meteen het water op met Jan Saarloos, de directeur, en die gaat ons alles vertellen wat ze doen. En Jan zit al klaar, dus ik ga er gelijk naartoe. Leuk Jan, op het water, ja, je bootje. Ja, doe je dit nou vaker als je denkt, nou, ik heb het wat rustiger, ik ga even varen? Nou, dat net niet. Zou ik mijn inspectieboot, zeg maar, waar ik dus even heel snel mee naar een klus kan gaan om te kijken wat er aan de hand is qua schade of qua onderhoud. Simon BV, maritiem aannemersbedrijf. Vertel, wat doen jullie? Maritiem aannemersbedrijf, ja, wij zijn actief met 5 werkgevers, sorry. In de Rotterdamse haven. En daar zijn we actief met het onderhouden van kadermuren, het repareren van palen, zoals je hier. Ja, de foto kan zien, anyway. Maar... En veel hout? Veel hout, ja. Daarnaast ook een houtzagerij. Waar we dus hout een tweede leven geven, zeg maar. Ja. En dat is, dat gaat ook goed, moet ik zeggen. Ja. Nee, maar ik denk ook dat jullie werkzaamheden wel gewoon door kunnen gaan. Ja, want jullie wel. Zitten bijna alleen maar op het water, de kaders en... Ja, dat klopt. Maar het is wel zo dat het werkaanbod, dat neemt wel af. Ja, je zou zeggen dat het onderhoud er zo dan juist nu zou plaatsvinden en de reparaties. Ja, en, dat vinden wij dan zelf ook natuurlijk, omdat er minder schepen zijn. Ja. Dan kan je makkelijk makkelijk onderhoud doen. Ja. Geen last van schepen die komen afmeren, laden los en zo. Maar ja, de klant die zegt van toch, ja, ik ga het geld op dit moment er niet voor uitgeven. Dus. Ja. Dan zijn wij er ook niet uiteraard. Nee, dan houdt het op, ja. Maar ja, we was net even bij jou binnen in het pand. Maar ja, jullie hebben natuurlijk prachtige ruimte. Alle ruimtes, jullie zitten gewoon nog op kantoor. Want dan kan je makkelijk die 1,5 meter aanhouden. Ja, geen probleem, ja. En zijn er nu projecten hier in de buurt waar jullie nog bezig zijn? Kunnen we daar even naartoe varen? Ja, dat kan. Ja, ja. Nou Jan, mijn haar zit goed. Bedankt, jouw haar zit ook wild. Ja, zo zijn we ook een beetje. Ja. Ja, zo zijn we een beetje, ja. Zo zijn we. Ja. We zijn weer aangemeerd. Ik leg me even vast voordat ik weer... Afwaai. Tjaga. En maar, hoe zie jij de toekomst met... De toekomst, ja, we weten niet hoe lang het gaat duren, Joyce. Nee. Dus ja. Als het met een maandje wat weer versoepeld wordt, dan zal het allemaal meevallen. Maar inderdaad, hopen dat we snel vandaag zijn. Ja. Maar leuk initiatief trouwens wat je doet. Dankjewel. Ja. Nou, bedankt voor dit ritje en zit er maar. Ja. Thank you.